3D-tripping heet de nieuwe verkeersveiligheidscampagne die dit jaar uitgezet is. In de simulator kunnen jongeren kiezen of ze drank, cannabis, paddo's of ecstasy nemen. En dan de dik op. Het is gebaseerd op een script en dat script is gebaseerd op wat er gebeurt met mensen die dat echt nemen. Dus we hebben nou al het onderzoek gedaan op dit gebied. En wanneer krijgen mensen nou ongevallen? En op basis daarvan hebben we eigenlijk een verhaal zien maken, maar die situaties waarin het fout gaat. Een groot verschil is bijvoorbeeld bij ecstasy, dan gaat alles heel snel. Mensen gaan echt jagen. Terwijl bij cannabis, de mensen gaan dan vaak heel langzaam erin. En juist krijgen ze daardoor fouten. Maar ja, die 12 is een safir uit elkaar natuurlijk. En ze hebben volle meer verschillen. Nou, het is natuurlijk wel een vreemde ervaring. Zeker omdat ik nog net eerder autorijden heb. Maar daarnaast is het in soms wel heel goed van wat het verschil is tussen een nuchtere toestand en in dit geval dan goed onder invloed. Nou, het is een leuke ervaring om eens te doen. Ik weet alleen niet hoe het in het echt is. Ik doe het zelf eigenlijk nooit, met alcohol oprijden. Dus maar leuk om eens te zien hoe dat werkt eigenlijk. En dan verneem je wel verschil zonder of mooi alcohol? Ja, zeker. Je merkt echt, je moet jezelf heel compenseren en jezelf verbeteren. En dat heb je zonder alcohol niet. 3D-tripping en de simulator zullen inzet worden bij feesten, evenementen, festivals en op squalen. Het is ontwikkelen in opdracht van de provincie en daarom mocht deputaire Poepjes ook even mooi drank op achter het stuur. Het is soms een computerspeeltje, maar het is serieus bedoeld en net om thuis mee te boetsen. Nee, dat wie ik een optie. Zet dit nou bijvoorbeeld op een Google Cardboard, dan kan iedereen dat thuis op hun gemak doen. Maar wat zeggen wij juist, op het moment dat je eruit komt, dan zeg je gewoon, jeetje, dit kan echt niet. Je bent helemaal schrokken, maar op dat moment, dan ben je vatbaar voor bewustwording. En op dat moment moet er iemand bijstaan die er verstand van heeft en die eigenlijk uitlegt waarom dat zoiets net kan, om die boodschap goed vast te lezen. En daar is dus het promotieteam voor. Zou dit een goede methode zijn inderdaad om jongeren erop te wijzen? Ja, zij autogebruikers of verkeersdeelnemers? Ja, ik denk het wel. Ik denk wel dat het invloed heeft op jongeren als je ziet wat de gevolgen kunnen zijn als je met alcohol oprijdt. Word je toch bewuster? Ja, klopt. En hij is voor ecstasy, een onrieder in het verkeer? Nee, absoluut net. Nee, dat zoek ik net wel.